as I see that branch and that glory cast.
hele mooi voor wie kan doen. Dan dat ook over de mooie man. Voor Zonnebloem. Nogmaals applaus voor Zonnebloem. Om wat mij naar groep met me tak maar. Lieve mensen. Usifa akisi rigeri. Bijna misere bohan jompo gonen tapu. Maar. Ik moet denken wat ze aan de bribi. Laura Stonaini. Laura Stonaini. Abdonaini. En China bribi. Maar if you want she wants to them going in Saka. They can call Luku. Laura do dide na ini. She na bribi. I'm going in Saka. Wij bedanken afleg Vereniging Betania onder auspiciën van broeder Augustus Zoon. En eigenlijk, hij hoort zo dat ik het verantwoord toe.